We moeten eerst maar even weer omzien op de aankomende weken. Het mooie waar van tijdje en woensdag valt erbij op met temperaturen om de zo'n graden. Toen is je weer het, ik wil een knappe dag, maar dat tussen de buien trog. De voelen hier en daar een paar buien en we konden nog een mooie regenboog zien. Verder bleef het toen is je rustig en wie het mooi waar van een kuierke, maar dan wel tussen de buien trog. Na het sombere waar van de aankomende dag, toch wel op naar de komende nacht. De temperaturen liggen tussen de 0 en min 4 graden, maar de laagste temperaturen in het zuidoosten van de provincie en het zal opklaren. Het wordt kouder. Het waar voor het weekend, eerst maar eens naar sneeuwen. Temperaturen uitdaai om de 0 graden heen, zeg maar zo'n 1 graad in het noorden en 0 graden in het zuidoosten van de provincie. Verder een matige en krachtige wind uit het oosten waai en die maakt het voor het gevoel toch wel vrij koud. Het bleef droeg of het zou al een liets vlakje sneeuw wezen montejoen. Sneeuwt de nacht hebben we temperaturen van min 4 graden in het noorden en min 1 graden maar liefst in het zuidoosten van de provincie. En dan op naar sneeuw. Sneeuw wordt het volop winter. Oedai zal het ik zo'n 3 en 6 graden vriezen blijven, lichte en matige frost. De zinne is erbij en er stiert een schrale, koude wind uit het oosten bij. Nog altijd matig en krachtig en een krachtige wind in het waardgebied. Verder sneeuwt de nacht alweer meer frost, met temperaturen tussen de min 6 en min 9 graden. De redens kennen uit vet van de ijsbaan, want manje, tiesje en waasje blijft het volop winterwaar, maar in de nachten tussen de 6 en 10 graden frost. Oedai blijft het gewoon vriezen.